Goeiedag. Is dit de visclub van Rottervallen? Nee, ik kom weer dragen. Ik ga meestal dan in deze tijd dan gaan we hier naar de visje. Maar dan wil je maar ook weten. En straks dan keren we het net weer om en dan gaan we mooi zwemmen. Daar doen we het voor. Denk er hem ophalen je. Oh, niks zeg. Ik kan heel grauwen. Jo, let even mooi op. Nou, ik ben van de controle, hè? Ja, echt weer. Ik ben controleur, ik mag graaien met omstruinen, dus dat is wel, het is vrijwilligerswerk, hè? Ik mag geen mensen bekeuren, maar ik mag ze wel vragen, hè, om een akte. Ik krijg heel vaak controle, hè? En dan spreken we niet mee. Ik zeg, denk je nou echt dat ik net naakt ha? Ik zeg, maar zie maar gewoon ha. Ik zeg, kost een paar €100. Ik zeg, een akte kost me 3 tientjes. Ik zeg, ik me keuren krijg, kost me meer dan €100. Ik heb 3 hier voor visje. Ja, je had gelijk. Ja, je had ook gelijk. Nou, dat is het zo. En dan ga je met deze keer altijd net zitten. Dan ik zit gewoon van mijn lal. Je bent mooi boetendoor, je bent in de natuur en koud hakken net. En dan denk ik, nou ja, midden denk ik, nou, dan geef mijn vrouw even de biatje van de winkel. Ik zeg, dan ga ik even de visje. Zo doen we dat dan, hè? Ja, dat mansje, dat John net zo vaak, die is aan het vliegvisje. En dat doet dus mijn nymfke, dat zinkt naar de boom. Dat is een hele andere manier van visje. Nee, eigenlijk mag het mijn vliegvisje, dan moet de vis echt jijen. En dan moet het echt Azië. Ik vind het een mooie manier. Ik vind het sportiever. Ik voel hier in de oren en ik hoor hier honderden van. Nee? Als ik 4 of 6 mooie dikke van. Vind ik vol mooi. En wat is er dan mooier dan deze manier? Zit er meer uitdaging in? Een uitdaging, ja. Dat is het echt. Als je zo'n beetje zit, dan vang ik misschien nou, 50, 60. Misschien wel meer. Ja. Ja. Hè? Maar ik word net de bankboom weer te gaan, maar dan gaat het weer. Dat is een passieve manier van visken. En dit is een actieve manier van visken nemen. Dit. Dat hoort simpeler, wat dat betreft. Ja, nou ja. Ik vind van net. Nee? Nee. Ik vind dat niks. Ieder had zijn eigen, maar ik vind dat niks. Hem net. Hij vangt er maar nooit wat. Kwaliteit en kwantiteit. Zo is het maar correct, hè?